dames en heren. We hebben de energy of the Empress op maandag. This is a weegschaal person. Deze weegschaal person have geen ground on to stand. Okay, mensen now recognize that a weegschaal person is very devious and did iets dat was niet boven water. Het is a waterman weegschaal of weegschaal, oké. De rechter komt binnen en stop en blok geld van een family. Een family mag geen geld. Some sort of a, so it is, sommige van jullie willen iemand ontslagen. Het gaat niet lukken. En mensen recognize waarom wil je deze persoon ontslagen. A tweeling now recognized that there was a fraud that was clear, logens and deceptiveness. A steer is now van op de hoogte that there was some sort of a oneerlijke gesprek, informatie dat was doorgegeven, okay? A couple is now blij dat a young Ram Leo is gepakt. Ik hoop dat dit is niet je kind, maar een koppel is nou blij. Een koppel is zeer blij dat deze young Ramley of boodschap person is nou gepakt. Ik zie echt celebration, dus ik ken dat jullie lukt mensen, weet wat is gebeurd. A corporation institution now recognize dat de waterman, weegschaal of tweeling have heel veel geld opgelikt. Ja, there's evidence. Ja. Deze persoon ging samen met iemand om te tekenen voor geld wat was niet van ze. Een waterman, weegschaal of tweelingman, a corporation institution is nou van op de hoogte dat deze man heeft heel veel geld opgelikt. Ja, de waarheid is nou uit. Mensen is nou van op de hoogte over huizen. Oké, mensen krijgen inzicht en recognize dat mensen gebruiken huis, data en informatie te verdienen daarvan. Oké. Een scorpion gaat weglopen van jullie Ram, Leo of boodschappen mensen. Een scorpion besluiten de rug te draaien aan jullie. Een scorpion is nou van op de hoogte dat je was alleen. Je ging connect met deze persoon alleen voor geld. A vis schreef of a scorpion man now recognize dat jullie waterman, weegschaal, een tweeling en een jonge dame of een jonge man hebben nooit de waarheid gesproken. Dus een vis wil geen connectie, zeg maar, met sommige van jullie waterman, weegschaal of tweeling, omdat de vis is nou achtergekomen dat there was some sort of a leugens dat jullie waterman, weegschaal of tweeling heeft gezegd en doorgegeven. Mensen nou recognize een heel grote geheim over heel veel geld en hoe een waterman, weegschaal of tweeling begint some sort of a zaak en hoe deze persoon komt aan een huis. Een man, een visschreef of scorpion man is nou van op de hoogte en recognize wat is gebeurd en krijg inzicht dat een oude man en een jonge dame had de waarheid niet gesproken. En deze visschreef of scorpion gaat die koppel opgeven. Omdat deze visschreef of scorpion is nou van op de hoogte en recognize dat deze man en zijn jong liefde had de waarheid niet gesproken. Dus is een zeer deceptieve situatie, oké. Dus moeilijkheid komt op omdat deze twee mensen gaat in de gevangenis voor fraud. Defraud in een corporation institution heel veel geld. Neem geld dat was niet van ze. Een visschreef of scorpion man gaat deze twee person wordt gevallen. Whether is een man en zijn kind of een man en zijn young lover. Een visschreef of scorpion man laat deze mensen vallen. Dat een visschreef of scorpion man recognize dat deze man en zijn jong liefde zijn criminal. Die neemt geld en teken voor geld dat was niet van ze. De jonge dame is nou gepakt. Moeilijkheid voor de jonge dame. Deze man wordt ook gepakt. Deze man is een leugenaar. Mensen now have evidence.
So een Leo heeft geen voet op de stam. Mensen recognize dat een Leo had gecollaboreerd met jullie waterman, weegschaal en tweeling on a fraud career. Een netwerk, een groep mensen vanuit het buitenland wordt opgepikt. Een weegschaalvrouw is nou in problemen op de workfloor. Jullie weegschaalvrouw. A family, deceptiveness, leugens en deceptiveness of a couple. And the couple is a couple. Gelicht en bedrieger en heeft heel veel geld genomen om de valsheid. Het heeft mee te maken met een jong ram Leo of boodschap person. Deze persoon wordt opgepikt bij de politie om van iemand anders documentatie en data echt te dragen. Oké? En dit is een couple wordt opgepakt. Een couple. A couple wordt opgepakt. En deze couple, a corporation institution, find out a couple secrets of how a couple come on a house. Okay, that a house is niet for a couple. The house is in the reverse. So mensen now recognize that a house is niet for a couple. And a couple use data en informatie van een house om geld te krijgen aan de valse benodigheid. Godverdamme. Dus een couple is nou echt gepakt. Dus de geheim, mensen recognize, is heel veel geld. Geheim of hoe een scorpion krijgt some sort of a new start. Mensen nou recognize hoe een scorpion krijgt some sort of a new start. Mensen recognize dat a waterman weegschaal of tweeling, a corporation is now onto a waterman weegschaal of tweeling and recognize that a house is niet voor iemand. Deze person have gelicht en bedrieger. En dan komt een viscreef of scorpion man in aanraking met deze situatie. En nou recognize dat een ramleo, een waterman weegschaal, tweeling have gewoon gelogen tegen hem. Deze man nou recognize dat a house is niet voor hem. Niemand heeft geen huis. Niemand heeft niks gedeeld met hem. Nee. De man gebruikt een andere jonge dame om iemand naam te verbruiken om een huis en heb geld gekregen. Die hele mensen zitten. Deze persoon wordt opgepakt. Die twee personen. Ja, die twee personen worden opgepakt. Worden opgepakt. Ik zeg, oh jee. Zo gepakt. Ja. Ja. Yep. Deze man zit nou om na te denken. Oh yes. Mensen nou recognize dat een man en een jonge dame is zeer mentally disturbed. Deze waterman weegschaal of tweeling en een jonge dame is mentally disturbed. Okay? Deze man had een affair met een jonge dame. Deze jonge dame was af zijn leeftijd. Gaf de jonge dame iemand anders data en informatie. Zijn werknemer data en informatie om heel veel geld te nemen aan de valse benodigheid. Deze man en deze jonge vrouw is under huge investigation. Mensen recognize dat deze twee mensen zijn mentally disturbed. Dus dames en heren, het wordt een goed week omdat weegschaal, jij en je partner wordt gezien als oplichter. Dus weegschaal, ik weet niet wat jullie weegschaal en als jullie weegschaal moeder is een kreef of viskreef of scorpion. U en je partner is nou gezien als oplichters. Tweeling, ik zie jullie tweeling zit samen te werken. Samen met een overheid institution om iets op te lossen. Oké, dus jullie tweeling werkt samen met de rechter om een oneerlijke situatie op te lossen met de huis. Oké, dus dat is goed. Dames en heren, ik wens u een fijne week. Namaste, tot de volgende keer.